69 soldaten op het Britse kerkhof in Venray krijgen hun gezicht terug. Initiatiefnemer Karel Jansen ontwikkelde gedenkplaatjes in samenwerking met Van der Munkhoff Print en Media. Op een gegeven moment was ik onderweg en toen dacht ik aan John Sleep. Daar hebben we ooit eens een keer een filmportret van gemaakt. En toen dacht ik van, waarom geven wij de mensen die hier begraven liggen niet een gezicht? Ze liggen hier en niemand kent ze. En toen dacht ik van, ik ga eens even kijken of ik niet de foto's boven water kan toveren van al die mensen die hier begraven liggen. De ingewikkelde zoektocht naar de portretten bracht Jansen uiteindelijk bij ritmeester Hans Steenmetz. En die zei van, nou, daar zijn wij mee bezig al een tijd. En ik heb pak een beet 64, 65 portretten van mensen die hier begraven liggen. Toen heb ik gezegd, mag ik die hebben en mag ik er iets mee doen? Toen vroeg hij natuurlijk, wat ga je ermee doen? Ik zei, nou, ik wil op het Engels Kerkhof die mensen een gezicht geven. Dat vond hij heel leuk. Dus die heeft hij mij ter beschikking gesteld. En toen hebben we daar die fotootjes op een plaquette gezet, op een plaatje gezet. En die willen we met de herdenking van 75 jaar bevrijding, willen we die bij die graven zetten, zodat de mensen die daar liggen ook een gezicht krijgen. Jansen vindt het van belang dat de slachtoffers van de Tweede Wereldoorlog nooit vergeten worden. Dat is absoluut zo. Nou, daar gaat het om. Maar ook om met name de jeugd te leren dat vrijheid niet vanzelfsprekend is. Daar moet je wat voor doen. En je moet er niet aan denken dat we nog een keer een wereldoorlog krijgen zoals we die toen gehad hebben. Met alle slachtoffers van dien en haat en nijd. De huidige generatie kent dat niet meer, maar net na de oorlog was er natuurlijk nog wat haat en nijd tussen onze oosterburen en wij. Als het ging over nog spreek dat. Als Nederland-Duitsland voetbal is toch net even wat anders als Nederland-België. Ja, toch hè? Nou, dat moet er een beetje uit. Of dat is er een heel stuk uit, maar dat moeten we zien te voorkomen. En dankzij dit project krijgt Henry Marshall een gezicht. Ja, Henry Marshall is een van de mensen die hier begraven ligt. En dat was een Schot, een luitenant. Die willen wij ook eren. En daar heb ik een portret van. En dat is dit portretje. En dat komt dus bij dat kerk bij zijn graf te staan.